Goedendag, mijn naam is Van Aert. Dan gaan we het centrum afbreken met een stadiagram. Voorbeeld. Hier gemiddelde mediane trilling, hier stadiagram. We merken hier de waarde 1 komt 3 keer voor de stadiagram, 2 komt 4 keer voor, 3 komt 2 keer voor en 4 komt 1 keer voor je stadiagram. We gaan gemiddelde berekenen. Gemiddelde is altijd de som van de waarnemingen gedeeld door het aantal waarnemingen. Som, we gaan berekenen. Wat we merken, 1 komt 4 keer, dus 1 maal 4, dus 1 maal 3 komt 3 keer voor. 2 komt 4 keer voor, doe je 2 maal 4. 3 komt 2 keer voor, doe je 3 maal 2. En 4 komt 1 keer voor, doe je 4 maal 1. Als je uitrekent, krijg je hier, het aantal is 10. 3 plus 4 plus 2 en 1. Dit wordt 3, dit wordt 8, dit wordt 6, dit wordt 4. Dan krijg je 11, 21. Gemiddeld is dus 21 tienden. Dus som is 21, aantal 10, oftewel 2,1. De mediaan, de tweede centrummaat, is de meeste waarneming. Hier heb je 10 waarnemingen. De waarneming die ligt tussen de 5e en 6e waarneming, tussen 5 en 6. Ja, als je hier kijkt, ja, er zijn er 3, er zijn er 5. Hier ligt de meeste waarneming op deze plaats hier. Dat betekent de mediaan is 2. Je kunt ook die wegstrepen van boven naar onder. Dan merk je, je hebt eigenlijk overbij hier in de 2. Wat is de spreidingsbreedte? Is de maximale waarde van de waardes min de minimumwaarde van de waarde. De maximale waarde is 4. En de lengtewaarde is 1, 4 min 1 is 3. Dank u wel, bye bye.